Ik ben zeker een voorstander van concurrentie. Omdat je dat beide partijen blijft prikkelen. In EVT hebben toch heel veel eilanders hebben daar ook belangen bij. En die er ook in zitten, ook met geld. Ja. Dus het zou zonde zijn dat het weggaat. En zo tinkt een groot part van de eilanders de roer. Dat docht ik blikken uit een enquête van het populaire Skilger internetpodium De Vatzoeker. Een Lietse meerderheid zei het zien het verbod van de EVT te wijzen. Maar erover praten voor een camera, zoals Helge Stobbe, dat is er net bij. De meeste eilanders die wij benaderen voor een interview willen net mijn werkje. Vooral uit benauwdens voor rederij Doeksen. Een ondernemer wil dus anoniem wat te woord staan. Je moet sowieso niet praten openbaar, nee. Want helemaal als je een bedrijf hebt, dan moet je dus wel uitkijken wat je doet. Dus daar zit heel veel onvrede, alleen dat uitzicht helemaal niet. Dus niet één die voor de camera een verhaal wil doen. Die echt de waarheid vertelt. Nou, ik vind het triest. Ik vind het, er is niks ergers in de democratie dat jij niet vrij kan praten. Dat vind ik heel jammer. Dat ligt natuurlijk ook een beetje aan de natuur van de Terschellinger. Ik heb minder angst. Ik ben er eenmaal flap uit. Dat moet ik af en toe ook wel bezuren. Maar ik vind dat iedereen zou moeten kunnen zeggen wat hij wil. En niet de angst hebben van. Hoe groot is je hem druk op de eilanders in de zin van, maakt je bijvoorbeeld net de beroep van die EVT? Is je hem die druk bij eilanders? Nee. Nee, helemaal niet. Toch ervaren een soort dat wossa? Ja, maar dat is mij niet van bekend. Ja, en eilanders laten ze niet dwingen. Nee. Die maken hun eigen keuzes dus.